goed. Hey! Ja, ik kon de shit niet doen. Echt niet. Nee. Niemand kost mij ooit zeggen dat de wereld even stil zou staan. Niemand die mij uit kost leggen dat het leven even dicht zou gaan. Maar in ons hart zal een ding opengaan. Zo blijft de vaste lovend bestaan. Voor deze is het geopend. Gewoon vraag beginnen. Marianne Smitsmans, lokale burgemeester van deze prachtige stad Remunj. Aan nuchter hier voor zijn bejuchte gast. Vertellen met z'n allen af. 3